Moest ik dit alleen moeten doen, op een zolderkamer, dan had ik al 10.000 keer gestopt. Wij zijn Curious Cats en wij zijn een game studio in Gent. Wij bestaan sinds kort uit 5 mensen. En wij maken vooral serious games en gamification. Wat wil zeggen dat wij gaan op zoek naar games in opdracht van kennisinstellingen of bedrijven die de speler iets bijleren of die hen van behavior doen veranderen. We zijn eigenlijk gegroeid vanuit een eigen game, namelijk Ava & Trix. En Ava & Trix is een spel voor kinderen in de lagere school om hen in de klas aan het experimenteren te krijgen met wetenschap en techniek. Maar niet alleen in het spel zelf, op de tablet, maar ook in het echt. Mijn zus Michelle is illustrator en animator en eigenlijk waren wij al lang samen nu en dan iets aan het doen. Op een bepaald moment kwam Michelle naar mij met het idee van laat ons een boekenreeks maken voor eerste lezertjes op de tablet, want de tablet was nieuw. En dan hebben we daarop gewerkt, maar dat is niets geworden, maar we werkten wel heel goed samen. Om samen met mijn zus in een bedrijf te werken is de beste keuze dat ik ooit gemaakt heb eigenlijk. Je kunt alles zeggen tegen elkaar en de volgende dag moet je terug overeenkomen. We zijn wel streng, maar we kunnen dat allemaal vrij goed verwoorden ook. Ja, dat is echt een zegen eigenlijk. Hoe ik bij Curious Cats ben terechtgekomen, dat is eigenlijk heel goed toevallig gebeurd. Een buurvrouw van mij zei dat ze 2 dames kende die een idee eens wilden pitchen. Dat hebben ze gedaan en na 3 uur zaten we nog steeds in dezelfde koffiebar. En hebben we plannen gemaakt. Heel concreet toen om samen een VAF-dossier in te dienen voor Ava & Trix. En toen hebben we met 3 een maand lang aan dat VAF-dossier geschreven. En toen was het goedgekeurd. En hebben we dan met ons 3 samen de studio Curious Cats opgericht. Ik denk dat het stukje, het zakelijke, het financiële, het juridische, dus de dingen die de meeste creatievelingen niet zo graag doen, is het stukje die ik eigenlijk al heel lang deed en ook binnengebracht heb in de studio. We hebben zelf geen developers in huis. Dat wil zeggen dat wij dus bezig zijn met het concept. Wij werken alles uit tot een game design document en dat geven we dan af aan een developer. En die gaan daar dan mee aan de slag. We hebben ook wel gemerkt dat onze achtergrond die niet in gaming is, daar juist een meerwaarde in gaf. Jill en ik zijn misschien niet de grootste gamers, maar we hebben wel een vader die ons ondergedompeld heeft in de sci-fi wereld. En we zijn dus grote Star Wars fans en alle soorten science fiction films. Dus die invloed zit er zeker ook wel in. Het is niet onze ambitie om voor 100% eigen IP te gaan. We hebben daar heel bewust voor gekozen, omdat wij het heel leuk vinden om constant op andere dingen te werken. En daarnaast werken wij eigenlijk het liefst op een combinatie tussen hele grote projecten, die soms jaren lopen, en veel kleinere projecten waar je eigenlijk vrij snel resultaat van ziet. Ja, het voordeel van een eigen studio hebben is dat je je eigen ding doet. Je hebt geen baas, je maakt je eigen projecten en dat is telkens weer iets waar je ongelooflijk trots op bent. Er zijn een aantal dingen, denk ik, die onze organisatie eigen zijn. Eén daarvan is dat we bijna altijd proberen om een wetenschappelijke poot te hebben in het project die we uitvoeren. Als we meer serious games hebben die echt wetenschappelijk onderzocht en ondersteund worden, ja, dan wordt gewoon de meerwaarde ervan veel duidelijker. We dromen niet van een studio van 30 man. We zijn heel bewust klein en willen dat ook wel zo houden. Maar voor Curious Cats zijn die partnerships wel belangrijk. Het samenwerken met andere mensen om al die ideeën te gaan genereren. En daar droom ik dan van, dat wij mee aan de basis kunnen leggen van games die impact kunnen hebben. Voor mij is elke keer opnieuw naar een klas gaan en zien dat die kinderen daar zo enthousiast mee zijn. En dan achteraf ook effectief iets meer weten. Dat is gewoon de boost. Dat is waarom dat ik het doe.